Van harte welkom bij weer een nieuwe podcast. Het is donderdag 8 mei, 12 uur klokslag. En dus weer tijd om met de podcast te beginnen. Dus van harte welkom weer Tom. Hoi Harm. Hoe is het leven? Ja, lekker. Ik heb een verrassing eigenlijk afgelopen weekend meegemaakt. Dat is namelijk dat Warren Buffett met pensioen gaat. Dat was voor mij wel een verrassing, want hij had gezegd dat hij dat nooit zou doen. Maar hij is 94 en hij vond zich toch nu blijkbaar te oud worden. Dus hij gaat met pensioen. Ja, nou ja, ook als ik kijk, ik heb er wel eens vaker natuurlijk over geschreven. Hij heeft al de afgelopen 20, 30 jaar is hij niet meer in staat geweest om de S&P 500 te verslaan. Dus hij heeft geen alfa meer. En dan snap ik dat je na 20, 30 jaar ook zegt, nou weet je wat, misschien ben ik toch te oud geworden voor het vak. Hij heeft natuurlijk wel zijn sporen verdiend. Maar ja, het is natuurlijk toch wel de uitdaging als belegger om in ieder geval de index te kunnen verslaan. En dat ja, heeft hij in ieder geval al 20, 30 jaar op rij is dat niet meer gelukt. Hij heeft een wel enorme berg cash heeft hij op dit moment staan. Hè? Ja, dat is dus even het punt. Hè. Je zit enorm op cash. Ik vond Warren Buffett in 1999 een slechte belegger. Wist ik veel. Hè. Maar hij heeft gezegd in 1998, in de herfst van 98, die markt die is overdreven duur. En hier stap ik uit, dit is gekkenwerk. En hij ging in cash. En ik heb toen in 1999, toen mijn geld keer 16 ging, toen heb ik gezegd, ja, die vent is gek. Maar ja, toen kwam 2000. En toen ging mijn geld min 90% ongeveer. En toen wist ik dat hij toch niet zo heel erg slecht zat. Want ik zat gewoon vol in aandelen. En ja, goed. In de loop van de tijd heb ik er wel wat van geleerd van beleggen. Maar eigenlijk heel de goede gemeente ging min 90%. Dus ik was niet de enige. En toen hebben we geleerd dat het, althans ik heb geleerd, dat het niet handig is om al je geld in aandelen te hebben. Hij zit nu weer heel veel in cash. En ik denk dat dat een teken aan de wand is. Daarnaast is het zo, en dat is ook misschien wel de reden dat hij met pensioen gaat. Warren Buffett heeft altijd gezegd, er is maar één markt interessant in de wereld, dat is de Amerikaanse markt. En hij heeft nu aangegeven dat hij bang is dat de Verenigde Staten gewoon failliet gaat, omdat ze te veel schulden hebben. En dat maakt voor hem dat die Amerikaanse markt, waar hij helemaal achter stond, het niet meer is. En zijn opvolger is een Canadees en is veel meer internationaal gericht. En is dus waarschijnlijk gewoon een betere CEO, omdat je nu op dit moment internationaal moet denken, want de Verenigde Staten gaat, nou of ze failliet gaan is misschien wel heel erg ver, maar het gaat in ieder geval heel ver de verkeerde kant op. En ja, dan is hij misschien op zijn 94ste niet meer de persoon die nog soepel genoeg is om te zeggen van oké, ik ga internationaal denken. En dan denk ik dat het goed is dat hij terugstapt en het aan Greg Abel overgeeft, die dan toch wat meer in staat is om ook naar andere markten te kijken. Ik vind het een verrassing, maar ik vind het wel een goede zet van hem. Ik ben overigens benieuwd of wij goed te verstaan zijn. Dus misschien kan je ook even in de chat even nog laten weten of je mij goed kan horen en kan zien. Want het is en blijft natuurlijk techniek. Dus, en ik wil ondertussen ook eventjes nog een mooie grafiek laten zien. Dat is de zogenaamde Buffett Indicator. En dat is ook de reden eigenlijk dat Buffett op dit moment gewoon voor een belangrijk deel ook gewoon heel veel cash aanhoudt. Dit is eigenlijk de Wilshire 5000, dus zeg maar gewoon de marktkapitalisatie van de Amerikaanse aandelenbeurs, dus alle aandelen bij elkaar opgeteld. En die afgezet tegen het GDP, dus het Gross Domestic Product, oftewel het bruto nationaal product. En als je dus de waarde van de aandelen uitdrukt of in verhouding zet tot wat we met z'n allen verdienen, dan zien we eigenlijk dat op dit moment dat op een historisch hoog niveau staat. En wat we in het verleden ook zagen, rond de internetbubbel, hè, toen jij dacht van nou, die Buffett, die snapt het allemaal niet zo, maar toch had hij toch wel redelijk in de smiezen allemaal bij die internetbubbel. Toen kwam er vervolgens dus ook een daling weer naar het gemiddelde. Het gemiddelde staat zo rond de, zeg even, rond de 80 voor het gemak. En als we dus boven en ver boven het gemiddelde komen, dan betekent eigenlijk wel dat de aandelenbeurs overgewaardeerd is. En na een overwaardering komt er vaak een onderwaardering en dan komen we weer onder het gemiddelde.
En zo zagen we het ook in 2007, tijdens de kredietcrisis of bankencrisis of landencrisis of hoe je hem ook noemde. Er waren in ieder geval heel veel crisissen in één keer. En toen zagen we ook weer een forse daling tot weer onder het gemiddelde. En ja, nu zitten we eigenlijk, want je kunt zeggen, ja, als we erboven staan, moet er een correctie komen. Maar nu al sinds 2012 staan we dus alweer boven het gemiddelde. En ja, dan staan we inmiddels dus al 13 jaar, is eigenlijk de markt overgewaardeerd. Of je kan ook zeggen, ja, er wordt te weinig geproduceerd. Het gross domestic product is op dit moment te laag. Dus wat vind jij ervan als je naar deze grafiek kijkt, Tom? Nou ja, wat we eigenlijk de laatste week al hebben gezegd, er komt een crash aan. En dit is een indicatie dat die komt. En Warren Buffett zag dat in 2000, eigenlijk in 1998 al, maar toen was hij te vroeg. Want hij heeft toen ook best wel wat verloren. In die zin van, ging 150% ging de beurs nog omhoog. Alleen, ja, uiteindelijk toen de zaken in elkaar lazerde, was hij een van de weinigen die cash had. Hetzelfde in 2008. Toen zat ik er wel beter op, want ik leer alles van mijn fouten. Maar toen was hij ook weer de enige die cash had. Goldman Sachs, de bank die eigenlijk alles veroorzaakt had en dacht dat ze alles weer konden sturen, moest bij Warren Buffett komen smeken of die ze alsjeblieft willen financieren, want anders zouden ze niet langer kunnen bestaan. En Warren Buffett heeft dat gedaan, heeft daar gigantisch veel geld mee verdiend. Ja, als Warren Buffett dan nu zegt van, ik denk dat, dan luister ik. En ja, dat betekent voor mij, we hebben het er al eerder over gehad, dat ik mijn exposure in de aandelenmarkt flink terugbreng. En ik zit eigenlijk nu vrijwel alleen nog maar in goudaandelen en uraniumaandelen. En de rest ben ik uit. En ook zelfs in goudaandelen heb ik flinke winsten genomen afgelopen maand. Want het ging zo hard omhoog. Ja, dat ik zoiets heb van oké, ik heb mijn winsten genomen. Ik ga niet volledig terug in aandelen. Ik ga dat geld gewoon in andere sectoren dus brengen. Dit is een waarschuwing. En ik wil deze waarschuwing toch wel heel erg serieus nemen. Ja, nou ja, ik denk als je gewoon naar de cijfers kijkt, dan kun je niet anders dan constateren dat we ja, toch in een uncharted territory zitten. Het is in het recente verleden, zeg maar in de afgelopen 50 jaar, dat wij ervaring hebben. Warren Buffett heeft natuurlijk iets meer ervaring inmiddels dan wij, maar dat wij bij elkaar opgeteld nog niet eens zoveel ervaring hebben als Warren Buffett. Maar wij hebben in ieder geval de afgelopen 50 jaar nog niet eerder gezien dat dus die market capitalizations, de waarde van de aandelenbeurs, boven die 200% van het bruto nationaal product komt. En dat geeft inderdaad wel te denken van, ja, er moet een correctie komen. Alleen de vraag is natuurlijk altijd wanneer, maar hoe langer het duurt, ja, hoe groter de kans dat we daar natuurlijk gewoon richting een correctie gaan komen. Er zijn overigens nog wel sectoren, denk ik, die wel interessant zijn. Ik kijk op dit moment bijvoorbeeld dus nog steeds wel gewoon naar zaken als de defensiesector. We hebben recent ook weer de handleiding opnieuw geschreven, dat natuurlijk ja, links en rechts vliegen de bommen en granaten en raketten over en weer. Hè. Recent ook weer in India en Pakistan. Ja, heb je daar in ieder geval nog, volgens mij heb je daar ook nog iets over geschreven, Tom, over drones? Ja, we hebben natuurlijk een paar maanden geleden al gezegd van je moet vooral als je defensieaandelen wil, moet je naar Europese defensieaandelen kijken. Daar hebben we een flinke slag kunnen slaan. Ik heb die aandelen overigens zelf niet. Maar ja, ga je daarin kijken, dan is het wel interessant. Als we dus deze marktindicator nog even kijken, hè, die gaat natuurlijk het bruto nationaal product. Een van de dingen die ook van belang is, en daardoor kan die nog wel heel erg ver doorschieten, nog veel hoger worden dan 200%, is het feit dat het bruto nationaal product van Amerika nu schreeuwend hard terugloopt. Want heel veel ambtenaren ontslagen. We zien nu met de importheffingen dat productie stil komt te liggen, want onderdelen worden te duur, dan wordt er niet meer geproduceerd. Dus de bedrijven stellen uit. En dan zie je dus dat dat bruto nationaal product van de Verenigde Staten wel eens heel erg hard terug gaan vallen. Dat betekent dus dat als de aandelenmarkt blijft staan, dat die verhouding heel veel hoger wordt. Dus ja, ik maak me daar echt zorgen over dat we nu in een fase zitten waarbij het domino-steentje kan omvallen.
En dan weten we niet wat er daarna om gaat vallen. Dat was dus in 2008 ook het geval. Je zei het straks al, de bankencrisis, huizencrisis, wat was het nou eigenlijk? Het erge was, in 2007 keek ik naar private equity, want dat was belachelijk. Dus ik was echt aan het focussen van nou, wanneer gaat het met private equity mis? En achter me vielen de banken om. Dus ik zat naar het verkeerd te kijken. Ook nu, we kijken nu naar die importheffingen. Ja, dat is alleen maar een middel om een probleem te krijgen. En nou weten we nog niet waar het probleem als eerste zich gaat manifesteren. Maar we weten al wel, defensieaandelen, we zien overal op de wereld oorlogen. Overal zien we dat het vertrouwen onderling dat het afneemt. Trump is deels een oorzaak, maar ook een gevolg. Hij is ook in feite een persoon die gekozen is. En het sentiment is er blijkbaar om zo'n persoon dan te verkiezen. Dat betekent dat zoiets als defensieaandelen, als we daarnaar kijken, ja, dat als belegging interessant kan zijn. Maar je moet natuurlijk wel kijken of je daarin wil beleggen. Nou, ik heb voor mezelf zoiets van, nou, voor mij hoeft het niet. Ik heb al goud en uranium waar ik dan vol in zit. Ik denk van, dat vind ik voldoende. Maar ja, er zijn gewoon kansen in die hoeken. Wat mij betreft dan zeker in de Europese defensieaandelen. Ja, maar zorg er wel voor dat je in ieder geval het kaf van het koren scheidt. Ik doe dat zelf altijd op basis van het trendvolgend systeem. Als de grote professionele beleggers dus investeren in een bepaald aandeel, dan doe ik het ook. En als zij eruit gaan, dan ga ik er dus ook uit. Ik pretendeer dus niet dat ik slimmer ben dan alle grote professionals bij elkaar. We hebben net al gezien, we hebben minder ervaring gezamenlijk dan Warren Buffett in zijn eentje. En we luisteren wat dat betreft natuurlijk toch vooral gewoon wat de professionele beleggers dus gewoon doen. Niet wat ze alleen zeggen, maar in ieder geval gewoon doen. En dan zien we dus gewoon, als we de trend volgen, dat je daar hele mooie resultaten mee haalt. Als je overigens die handleiding wilt hebben, ik heb hem dus afgelopen week opnieuw geüpdate. Als je die wil ontvangen, laat dan eventjes in de commentaren even achter het woordje defensie. En dan stuur ik je even de nieuwste handleiding toe met ruim 30 verschillende defensieaandelen die ik in ieder geval interessant vind om op dit moment in de gaten te houden. Omdat ik denk, met een oorlog tussen India en Pakistan, in China is er het nodig aan de hand, in Rusland is er het nodig aan de hand. En het zou mij inderdaad niet verbazen als er nog meer brandhaarden ontstaan. We hebben natuurlijk gewoon het Midden-Oosten, wat natuurlijk al heel erg lang speelt. Dus ja, wat mij betreft is het in ieder geval een sector die zeker de wind in de zeilen heeft. Er is nu eenmaal ook gewoon meer geld te verdienen met oorlog dan met vrede. Ik zag ook net nog voorbij komen om een voorstel van Thierry Baudet om de Europese Commissie meer te laten aansturen op vrede. En alle politieke partijen die zeiden van nou, we verwerpen dat voorstel, dat doen we dus niet. We hebben liever oorlog dan vrede. Ik weet niet, hoe zit jij daarin, Tom? Nou, als jij Thierry Baudet zit, dan krijg ik braakneigingen. Dus in die zin vind ik dat een man die wat dat betreft zijn bek moet houden. Die is gekocht door Rusland wat mij betreft. Dus die praat maar wat. Daar heb ik helemaal geen vertrouwen in. Die zou het land aan Rusland willen verkopen. Dus vandaar dat hij naar de vrede wil. Dan kan Rusland gewoon binnenlopen. Dus nee, daar zullen we het maar niet over hebben. Die man is gekocht en alles door Rusland. Hey, waar ik het wel nog met je over heb en voor de kijker. Je hebt net die link genoemd. In de beschrijving van de video, als je deze video ziet, niet live zoals nu, maar dan later, dan zal ik in de beschrijving van de video ook de links zetten. Want als je deze video later bekijkt, kan je niet via wat jij net hebt gezegd het opvragen. Maar moet je dat even via een aparte link doen die in de beschrijving staat. Dat is wel van belang. Waar ik het wel over wil hebben overigens, is de relatie tussen Canada en de Verenigde Staten. Ik weet niet of jij het staatsbezoek van de nieuwe premier van Canada hebt gezien, Harm? Nee, heb ik niet gevolgd. Ik ben op dit moment in Zuid-Italië en hier is het mooi weer, dus ik zit niet de hele dag achter mijn televisie. Ook aan het genieten van al het moois wat hier in Zuid-Italië is. Dus ik heb het niet gevolgd. Nou ja, daar heb je niet zo heel veel gemist. Waar het eigenlijk op neerkwam is, Carney is daar naartoe gegaan en heeft is ontvangen in de Oval Office, zoals Zelensky daar ook werd ontvangen laatst.
En het was niet heel veel anders. Er is geen ruzie ontstaan. Dat kwam omdat Carney daar heel goed mee om kon gaan. Maar hij heeft 33 minuten lang heeft hij zijn kaken en gespannen gehouden. Om maar niks te zeggen en niet uit te vallen. Maar het is 33 minuten lang een clownshow geweest vanuit Trump. Waarbij hij weer heeft gezegd, de 51ste staat en ze moeten samengaan. En de belastingen zouden veel lager zijn in Canada en meer van die bullshit. Carney heeft zich heel goed gehouden. Heeft een paar keer een reactie gegeven. En Trump had niet eens door dat af en toe best wel een reactie was van, joh, we ben het plan. Maar dit was echt triest. Te triest voor woorden dat de Verenigde Staten in staat is om zo'n man president te laten zijn. Hij heeft echt totaal, maar dan ook totaal geen zicht op. Er werd gevraagd door een journalist aan Trump, wat verwacht je nu aan concessie van Canada? Nou ja, daar is alles om begonnen. Hè? Een enorme importheffingen, 25% direct op die landen, op Canada en op Mexico, uit het niets. Dus dan moet hij toch wel weten, wat is dan de concessie die hij van Canada verwacht? Zijn antwoord was verbluffend. Vriendschap. En toen zei de journalist, dat is geen concessie. Ja. Nou ja. Dus Trump die heeft alles ingezet en hij heeft geen idee waarom. Hij wil een deal, maar hij heeft geen idee wat hij nou eigenlijk wil. En ik heb van de week ook een video gemaakt in aanleiding van een uitspraak van Trump. Trump gaf aan, wij zijn de winkel van de wereld. Iedereen wil van ons kopen en dan moet je maar een deal met ons komen maken. Ja, dat is dus helemaal fout. De Verenigde Staten is niet de winkel van de wereld, want dat is China. De Verenigde Staten is de klant van de wereld. Iedereen wil zijn shit verkopen aan de Verenigde Staten, want die hebben het meeste geld en die kopen de meeste rotzooi. Dus hij ziet al zichzelf, het land, in feite helemaal verkeerd. Wat voor deal wil je dan sluiten? Nou, met Canada, ja, daar komt dus geen deal uit, want hij blijft maar zeuren over de 51 staten. En daar maak je Canadezen gewoon niet vrolijk mee. Nee, ik denk ook, wat dat betreft, wat er allemaal gebeurt natuurlijk in de wereld, heel veel onrust. Ik denk ook dat er wat dat betreft een grote kans zit op een recessie. Ik zag dat jij ook al in je nieuwsbrief ook al hebt geschreven over de dalende koersen en de verkopen van de automobielfabrikanten. Dat geeft ook gewoon aan dat mensen onzeker zijn. Ik zal hier ook nog eventjes de grafiek laten zien van bijvoorbeeld een Volkswagen. Daar zie je eigenlijk ook, het is een cyclisch aandeel. Als het goed gaat met de economie, dan bestellen mensen een nieuwe auto. Als het economisch wat minder gaat, of ze verwachten dat het minder gaat, dan zeggen ze, ik rij nog even een jaartje door en dan kopen ze later die auto. Maar we hebben hier in ieder geval gezien dat in 2007, bij de kredietcrisis, de koers in ieder geval ook fors terugzakte. En wat eigenlijk ook wel opvalt, is dat eigenlijk sinds 2021 al de koers van Volkswagen toch al in een dalende trend zit. En niet alleen Volkswagen, welk aandelen of welk automerk je ook gewoon pakt. Kijk bijvoorbeeld ook eens naar, even kijken of ik hem zo kan zien. Bijvoorbeeld Porsche. Ik wil even goed schrijven natuurlijk, Porsche. Dan zien we natuurlijk ook gewoon daar, ja, je had beter wat dat betreft je geld kunnen stoppen, denk ik, gewoon in een klassieke Porsche dan in de aandelen Porsche, want ja, doen het in ieder geval ook niet zo heel erg goed. En dit geeft natuurlijk gewoon aan dat mensen over het algemeen natuurlijk toch wel voorzichtig zijn met het doen van grote uitgaven. En daardoor krijg je wellicht ook natuurlijk alweer een self-fulfilling prophecy. Hè? Als mensen dus niet meer gaan investeren en alle onzekerheid met een handelsoorlog, met alle andere oorlogen die er gaande zijn, zorgt dat natuurlijk gewoon voor dat mensen steeds voorzichtiger worden. Ja, je wil geen grote aankopen doen, want ja, dan ben je je geld kwijt. En de bedrijven zelf zijn ook steeds onzeker, hè, want ze weten gewoon niet wat er nu gaat gebeuren. En het vervelende is nu dat Trump met zijn importheffingen de westerse autobedrijven enorm schaadt. Het is niet alleen maar Europa, maar ook de Verenigde Staten, die bedrijven die auto's maken, worden echt zwaar geraakt. Terwijl de Chinese autobedrijven dat dus niet hebben. Want wat er nu gebeurt, de grootste markt voor auto's is op dit moment China. En je ziet nu dat China zelf in eigen land goed verkoopt.
China had al weinig verkopen in de Verenigde Staten, dus die kan je daarmee niet schaden. Die gaan daar niet minder mee krijgen. China heeft wel een flinke markt in Europa. Je hebt al gezien enorme subsidies die worden gegeven door China en Europa om maar elektrisch te gaan rijden. En ik denk juist dat Chinese autobedrijven hier enorm van gaan profiteren, van wat in feite hier Trump aan het doen is, door die importheffingen, die met name de westerse bedrijven raken. Want die hebben daar last van. Want een BYD, die heeft nog amper verkopen in de Verenigde Staten. Dus ja, leuk dat er een importheffing op is. Op 0 auto's, ja, dat schiet het niet op. Terwijl een Volkswagen, een Audi, een Mercedes-Benz, ja, die krijgen nou klappen. Hè? Want die zien nu gewoon die inkomsten vanuit de Verenigde Staten enorm teruglopen. Maar ook de inkomsten vanuit China. Want ook daar worden die auto's veel minder verkocht. Omdat natuurlijk het vertrouwen onderling afneemt. Ja, en dan neem je als consument liever een product uit eigen land dan een product uit Europa of de Verenigde Staten. Ik kan me dat gewoon wel indenken. Maar het is al funest voor de autobedrijven hier. Ja, en ook de ondernemers in Nederland. Je ziet ook het ondernemersvertrouwen, wat ook al jaren onder de nul zit. Dus het aantal positieve antwoorden en het aantal negatieve antwoorden. Het ondernemersvertrouwen is overigens weer verder afgenomen. Dus ja, dat is ook niet natuurlijk gewoon een reclame om nu grote uitgaven te doen als je natuurlijk gewoon weinig vertrouwen hebt. Ook wat je ziet is het aantal ZZP'ers is afgenomen. Vanzelfsprekend ook weer door de aanscherping van de regelgeving en de controle van de overheid op ZZP'ers. Dus dat alles zorgt er wel voor dat het langzaam zeker natuurlijk een perfecte storm wordt. Hè? Een overheid die steeds meer regeldruk, steeds meer belastingen heft. Een handelsoorlog vanuit de overheid. Dus ja, we moeten misschien constateren, Tom, dat de overheid meer kapot dan je lief is. Maakt meer kapot dan je lief is. Ja, nou ja, de overheid en de politiek, dat zijn twee verschillende dingen overigens. De overheid is het ambtenarenapparaat met name, de politiek is degene die dat dan weer aansturen. Maar die maken inderdaad meer kapot dan je lief is. Helaas is het zo dat veel politici niet voor niets politicus zijn geworden. Omdat ze gewoon in het bedrijfsleven er niet bij kwamen. Kijk ook naar ambtenaren, ook die hebben heel vaak toch gekozen voor het ambtenaarschap, omdat dat toch een veiligere situatie is dan commerciële bedrijven of ondernemers zijn. En ja, helaas is het zo dat natuurlijk degenen die wel lef hebben, die wel dingen durven te doen, die hebben een eigen onderneming. Want waarom zou je dan in de politiek gaan of ambtenaar worden als je het in je hebt om zelf ondernemer te worden? Het zou voor het land goed zijn als de ondernemers wat actiever zouden worden. Aan de andere kant kan je ook zeggen, ja, Trump was ook een ondernemer, die is president geworden. Dat pakt dus niet goed uit. Dus het is niet zo dat je het land kan leiden als een onderneming, want dat is niet hetzelfde. Maar je zou af en toe wel willen dat in de politiek er een visie is, zoals een ondernemer ook een visie heeft over zijn bedrijf. Alleen de manier waarop Trump het heeft aangepakt, die zichzelf als een alleenheerser ziet, ja, dat is dan weer niet de manier waarop dat gaat. En dan gaat het mis, zeker als die alleenheerser alleen maar ja-knikkers om zich heen heeft. Want het is niet alleen dat Trump het niet goed doet, het is ook omdat al die mensen om hem heen graag willen dat ze in een goed plaatje bij hem staan. Als je kijkt naar Scott Bessent, dat is zijn financiële minister, dat is een man die heel goed op de hoogte is van hoe het is. Maar wat zijn fout is, en dat is echt in mijn ogen een fout, is dat Scott Bessent denkt dat hij verantwoording verschuldigd is aan maar één man, de keizer van Amerika. En dat is niet zo. Hij is verantwoording verschuldigd aan het volk van de Verenigde Staten. En dat ziet hij niet. En Scott Bessent werd van de week gevraagd, wie betalen de importheffingen? En hij zei, dat is een ingewikkelde vraag. Dat is het niet, het is namelijk gewoon de importeur. Maar hij wilde die vraag niet beantwoorden, want zijn baas, zoals hij dat ziet, de alleenheerser van de Verenigde Staten, wil niet hebben dat hij dat antwoord geeft. En dus geeft hij dat antwoord niet. Ja, dat maakt dat het niet alleen Trump het fout is, maar het is die hele club eromheen is fout.
Ze zijn een alleenheerser aan het creëren. En die alleenheerser, ja, die is de weg in mijn ogen kwijt. En als je dan allemaal van die grappenmakers eromheen hebt, gaat het gierend mis. En als het misgaat met Amerika, is de kans groot dat het ook misgaat met Europa en de rest van de wereld. Dus wij moeten daar toch rekening mee houden dat het wel eens helemaal mis kan gaan. Het hoeft niet. Europa kan daar los van zijn. Maar ja, dan kijk ik naar Europa en denk van, nou ja, zoveel vertrouwen heb ik dan ook niet in. Nee, als ik hier ook om me heen kijk, dan moet ik ook zeggen, ik weet niet waar dan die groei vandaan moet komen. Ik heb een bezoek gebracht aan Pompeji. Dus 2000 jaar geleden is dat zeg maar door de uitbraak van de Vesuvius zeg maar helemaal onder de as gekomen. Dat is natuurlijk een enorm drama geweest. Maar ik vergelijk het wat dat betreft een klein beetje met Europa. Ik zie wat dat betreft ook niet Europa heel veel anders dan een openluchtmuseum. Ik weet niet of daar nu de grote groei vandaan komt. Je ziet ook een grote verschuiving richting Azië. Ik ga zelf overigens ook weer richting Azië volgende maand. Omdat de groei, als je ook kijkt naar wereldwijd ten opzichte van 50 jaar geleden, zie je dat Azië een steeds grotere rol van betekenis inneemt. En dat Europa steeds verder achterop raakt. Dus ik weet ook niet hoe dit zeg maar moet gaan veranderen. Zeker met de vergrijzing. Dan zie je natuurlijk toch gewoon dat er een andere dynamiek in de samenleving komt. Azië heeft natuurlijk een veel jongere bevolkingsgroep, wordt dus meer geïnvesteerd, wordt meer ondernomen, wordt meer gewerkt. Dus ja, ik ben in ieder geval heel benieuwd hoe dat zich allemaal gaat ontwikkelen. Waar ik overigens nog wel steeds potentie zie is in de vastgoedsector. Ik heb recent ook weer een analyse gemaakt van een REIT die zich vooral focust op de vergrijzingsproblematiek. Dus wat ze onder andere doen, is het verhuren van kampeerplaatsen aan senioren. Die natuurlijk gewoon meer gaan rondreizen met een camper. En dat is in ieder geval echt een zeer interessante REIT wat mij betreft. Een REIT is een afkorting voor Real Estate Investment Trust. Iets waar 70 miljoen Amerikanen in beleggen. Aangezien de REIT minimaal 90% van de winst uitkeert in de vorm van dividend, mag dat dan ook van de Amerikaanse fiscus belastingvrij. Dus voor ons in ieder geval erg interessant. Een dividendrendement van 8,6%. Dus als je daar interesse in hebt, als je wilt profiteren van de vergrijzing in Amerika en vertrouwen hebt in wat er gebeurt in vastgoed, laat dan eventjes het woord REIT, dus R-E-I-T, achter in de comments. En dan stuur ik je eventjes ook deze analyse eventjes toe. Want ik denk, we hebben nog steeds gewoon huizen nodig. We hebben nog steeds kantoren nodig. We hebben nog steeds zendmasten nodig. Datacenters, posten voor mobiele telefonie, ziekenhuisgebouwen, hypotheken. Maar bijvoorbeeld ook kampeerplaatsen voor senioren, denk ik, Tom. Ja, dat is een van de mogelijkheden om eigenlijk op een heel verrassende manier toch een leuke markt te vinden. We hebben het net even gehad over, is Europa in staat om toch nog iets te doen? Ik woon natuurlijk in de regio van Eindhoven en ik moet zeggen, daar word je wel vrolijk van als je ziet hoe het economisch allemaal gaat. Waar ik niet vrolijk van word, is de woningnood die we hier hebben. En die zorgt ervoor dat natuurlijk op een gegeven moment het schip door de wal gekeerd gaat worden. En dan moet er echt wat gaan gebeuren. Eindhoven is daar al heel erg goed mee bezig. En hier mijn eigen woonplaats nog niet. Maar dan hoop ik dat er toch wat meer aandacht voor gaat komen. Dus ik ben niet helemaal wanhopig over Europa. Maar in het geheel genomen heb je gelijk. Daar is Azië toch wat meer op groei gericht. En hier zijn we wat meer op consolidatie gericht. En ja, misschien niet onterecht. Wij zitten natuurlijk ook op een hoog welvaartniveau. Moet het nog mooier, nog beter gaan? Ja, misschien de welvaartsverdeling kan nog wat beter. Maar hoeveel meer welvaart wil je hebben op een gegeven moment? Terwijl Azië daar nog steeds veel aan moet doen. Ja, dit plaatje wat je nu laat zien, daar heb ik toevallig van de week ook een artikel over geschreven. Dit is natuurlijk een enorm probleem. En je ziet, als je kijkt naar de jonggeborenen, hoe dat steeds afneemt. Dat is voor nu al een probleem, maar dat wordt over 20 jaar wordt dat echt een enorm probleem hier. Ja, daarom. Het zijn wel dingen die niet zo eenvoudig op te lossen zijn. En daarom denk ik dat je als belegger
Vooral ook gewoon moet gaan kijken van wat zijn de trends, wat zijn de belangrijke dingen die we absoluut niet zomaar even onder het vloerkleed kunnen schuiven. Vergrijzing is nu helemaal gewoon een feit. Niet alleen in Europa, maar natuurlijk ook gewoon in de Verenigde Staten. De babyboomers na de Tweede Wereldoorlog, dat is natuurlijk een effect wat we hier duidelijk gewoon kunnen zien. Wat op een gegeven moment na de Tweede Wereldoorlog is natuurlijk een enorme bevolkingsgroei geweest. En nu is die piramide, die heeft een hele smalle basis. En dat betekent dat er steeds minder jongeren gaan betalen voor de ouderen. Dus de AOW bijvoorbeeld wordt natuurlijk toch al lastig om dat te kunnen blijven betalen. Maar ja, er zijn dus inderdaad gewoon beleggers die er handen op inspelen, die zeggen, hey, er is een trend. Steeds meer mensen gaan met pensioen, pakken de camper, trekken gewoon naar warme gebieden zoals Californië en Florida. En die gaan daar gewoon lekker van hun oude dag genieten. En daar kunnen wij als belegger natuurlijk ook weer van profiteren. Door daar met een rendement van zo'n ruim 8% op in te kunnen spelen. Dus ook niet onverdienstelijk lijkt mij. Nee, je moet gewoon zoeken als belegger naar de kansen die er zijn. En je hoeft niet zelf in een camper rond te rijden, maar je kan wel aan verdienen aan mensen die dat dan wel willen doen. Dus dat is ook altijd naar kijken. Dat heb ik met mijn eigen vastgoed ook. Ik hoef er niet zelf te wonen, maar er is behoefte aan een bepaalde woning. Daarvoor zie ik dan in. En daar verdien je geld mee. En zo moet je als belegger er ook naar kijken. Van waar zijn de kansen? En vandaar ook gezegd, voor de een is dat ook defensieaandelen. Oké, dan zie ik de kans, dan ga ik. Maar je kan ook gewoon iets anders besluiten. En één ding wat heel belangrijk is op de beurs. Je bent het oneens met de andere partij. Want de een verkoopt de aandelen en de andere koopt ze. Dus je bent het eigenlijk compleet oneens met elkaar. Want de een denkt van, ik pak mijn winst of mijn verlies. En de ander denkt, ik wil die aandelen hebben, want ik zie er nog zoveel potentie in. Dus je ziet het anders. En dat moet je omarmen, want dat maakt dat die beurs goed werkt. Betekent ook dat degene met de beste visie en het beste inzicht het ook het beste zal doen. Als je als een blind paard gaat beleggen, dan ga je gewoon verliezen. En vandaar dat je moet kijken naar wat is de trend, wat doet het grote geld, wat zijn de trends ook in de maatschappij. En dan is het allemaal een stuk makkelijker. En het is allemaal geen wiskunde. Je kan dit soort dingen gewoon zien. En zo'n bevolkingsopbouw, dat is een fundamenteel gegeven. Nou, dan gaan daar dingen uit voortkomen. En daar kan je nou wat mee, tenminste. Als je dat wil, als je dat interessant vindt. En als belegger kan ik je aanraden dat maar interessant te vinden, want daar haal je heel veel informatie vandaan. En dan kan je dus besluiten doen. Wat mij betreft zijn wij rond, Harm. Ik weet niet of er nog vragen zijn. Ja, nee, ik heb tenslotte ook nog een andere rij die ik ook nog heb gevonden met zo'n dividendrendement van 18%. Moet er wel bij aangeven, dat is best hoog. Dus daar zit ook wel wat risico aan vast. Die houdt zich met name bezig met de transitie eigenlijk van mortgage-backed securities naar collateral loan obligations. Een zeer interessante ontwikkeling wat mij betreft. En zeer winstgevend. Maar goed, wat je ook gezegd, je hoeft het niet altijd met elkaar eens te zijn. Ik vind het in ieder geval een heel interessant. Daar heb ik ook een handleiding over geschreven. Als je die wil, laat het ook eventjes weten met het woordje REIT. Dan stuur ik je die ook gelijk eventjes toe. En ik wil tot slot nog eventjes, want daar zijn we het ook niet altijd over eens, over Bitcoin. We zitten weer bijna op de 100.000 ton. Dus ik hou de Bitcoin koers aardig in de gaten. Ik weet dat we het niet helemaal eens zijn op dat gebied. Dat hoeft ook niet. Maar ik vind het in ieder geval wel heel spannend. Ik heb ook, ik weet niet of je het verhaal kent van die Bitcoin pizza. Iemand die dus 10.000 bitcoins had betaald voor één pizza. Ja, die zou dus nu ongeveer 1 miljard hebben betaald voor één pizza. Dus ik hoop dat hij daar in ieder geval wel een goede pizza voor heeft gekregen. Maar ik vind het in ieder geval een heel spannende ontwikkeling in ieder geval om dit in ieder geval allemaal te volgen. Dus wat mij betreft, ik weet niet of jij verder nog onderwerpen hebt hier. Met Bitcoin, deze beweging omhoog van Bitcoin, die kan gigantisch zijn. Die kan 250.000 worden. Dat zou maar zo kunnen. Ik ga niet voorspellen dat het zo is, maar dat kan. Dus dat deel, daar ga ik niet zelf discussiëren, want ik zit zelf ook nog wel een beetje in het verhaal. Maar daar waar we het oneens over zijn, is de verre toekomst van dat muntje. Daar lopen onze paden uiteen. Want ik zie geen toekomst in de verte voor dat muntje. Maar op dit moment met die speculatie, Jan en zijn moeder willen allemaal bitcoins hebben. Dus gaat die koers omhoog
totdat ze hem niet meer willen hebben, omdat iedereen hem al heeft. En dan is het hele verhaal van de speculatie over, wat mij betreft. Wat mij betreft is het over. We zien een vraag binnenkomen. Ja, op de valreep, als je een vraag hebt, wij gaan ook natuurlijk gewoon live je vragen beantwoorden. Tom, zegt Arie, New Finance? Dat is een hele goede, Arie. Rusland zegt niet alleen de Baltische Staten, maar ook Polen, Finland, Roemenië, Bulgarije moeten allemaal weer terug in de schoot van Rusland komen. Nou kan hij dat wel zeggen, maar hij heeft de macht niet om dat te doen. Maar ja, wel drukmiddel inzetten. De NAVO, zolang de NAVO nog bestaat, heeft een artikel 5. En dat zal betekenen, als hij daadwerkelijk een inval doet zoals hij in Oekraïne heeft gedaan, en hij doet dat in Estland of in Letland, want dat ligt aan Rusland, dan zal artikel 5 van toepassing zijn. Dan kan ik je vertellen, dan gaan ook de aandelen op de Amsterdamse beurs en in de Amerikaanse beurs zwaar, maar dan ook zwaar omlaag. Op dit moment heeft Rusland de macht niet om dat te doen. Ze komen zelfs in Oekraïne amper vooruit. In feite zijn ze achteruit aan het groeien. Ze maken dan wel grondgebied buiten in Oekraïne, maar dat is de strategie van Oekraïne. Geef ze maar wat grond, maar laat ze er zwaar voor betalen. Maar wij blijven intact. Maar ondertussen worden de fabrieken in Rusland kapot gebombardeerd door de drones van Oekraïne. En de Russische economie gaat helemaal door het putje. Dus ja, het risico is er altijd. Helaas is dat zo met het huidige Rusland. Poetin heeft niet het eeuwige leven. Mogelijk dat een nieuwe leider in Rusland zal zeggen van ja, dit is niet de weg die wij willen. Aan de andere kant kan het ook zijn dat de volgende leider van Rusland zegt van wat fuck, ik gooi er gewoon een paar atoombommen op. We weten het simpelweg niet. Zolang we dat niet weten, kan je in angst ergens in een hoek gaan zitten. Of je gaat gewoon ondernemen. Ik heb dat laatste gezegd. Je gaat gewoon ondernemen. Neo Finance is wat dat betreft een heel zekere belegging gebleken. Ik haal daar netto 13,86% rendement mee. Betekent ongeveer 5 jaar en 1 maand doe ik erover om geld te verdubbelen. Ja, dat vind ik een fantastische propositie voor dat deel van mijn geld. Dus vandaar dat ik dat wel doe. Ik zie hier nog eventjes een vraagje van Frans. Die zegt, de links die ik heb ontvangen werken niet, ik kom bij een aanmeldpagina terecht. Nou, het is gewoon heel simpel, Frans. Als je inderdaad van die link gebruikt en je meldt je aan, dan kom je dus op een pagina uit waar je dus de links vindt, zodat we niet alle links los. Dus als je in één keer de bundel wil ontvangen, reageer eventjes met het woordje bundel. Dan zorg ervoor dat je die ook gelijk toegestuurd krijgt. Mocht je nu zeggen, nou, ik ben eigenlijk wel benieuwd wat er nu allemaal gewoon gebeurt in deze wereld. En ik wil er eigenlijk op een goede manier op gaan anticiperen. Ik heb in ieder geval ook voor deze week een aantal ruimtes in mijn agenda vrijgelaten voor mij en mijn team. Dus mocht je een 1-op-1 afspraak willen maken om te kijken hoe kan ik gebruik maken van deze ontwikkelingen om ervoor te zorgen dat ik in deze interessante tijd in ieder geval succesvol kan beleggen, dan kun je in ieder geval even een afspraak inplannen. Ik heb die link ook eventjes geplaatst in deze bundel. Dus laat eventjes het woordje bundel achter als je deze linkjes allemaal in één keer wilt ontvangen. En dan kun je aanmelden en krijg je gelijk toegang tot deze bundel. Dan hebben we nog Hansje zegt, Japan en China die vergrijzen ook. Ja, dat is ook zeker Japan natuurlijk, maar China met de één-kind-politiek hebben natuurlijk ook erg te maken natuurlijk gewoon met een bevolkingspyramide. Er zijn landen, zoals Indonesië bijvoorbeeld, of Vietnam, waar dan een jongere bevolkingsgroep zit. En je ziet ook, Vietnam gaat een steeds grotere rol spelen. Dus het zal ook geen verrassing zijn, Tom, waar ik de komende maand weer zit. Dat is in ieder geval weer lekker in Vietnam. Dat bevalt mij in ieder geval uitstekend, dus ik ga weer die kant op. Overigens heb ik wel te horen gekregen, Tom, dat omdat ik in Vietnam ben geweest en op de Filipijnen, dat de Rabobank mijn rekening gaat opheffen. Want ze vinden het een gevaarlijk gebied. En als ik daar naartoe reis, dan wordt mijn rekening opgeheven. Dus dan weet je in ieder geval, als je een Rabo-rekening hebt, ga dan niet naar Vietnam of de Filipijnen. Want dan gaat de bank jouw rekening opheffen. Dat zijn, ik heb dat meer gehoord. Ja, van de week heb ik dat meerdere keren doorgekregen. Mensen die internationaal veel reizen.
dat die hun rekening tegenwoordig bij de Rabobank verliezen. Dus blijkbaar is het een probleem. Als jij in het buitenland gaat verblijven, dan willen ze je niet meer als bankklant houden. Dat is meerdere keren deze week doorgekomen. Ja, nee, daarom. Ik heb, en dat is overigens de tweede bank al. SNS heeft ook al de rekening bij mij opgezegd, omdat ik ook een keer een overboek heb gedaan met de omschrijving Bitcoin. En dat, dus ze vroegen van, maar waarom investeer je in crypto? Nou, ik heb ze uitgelegd, de M3 geldgroei en dat soort zaken. Maar dat was voor hen ook een reden om te zeggen, nou ja, dan mag je niet meer bij ons bankieren. Dus je moet wel eventjes goed zoeken naar welke bank waar je dan nog je geld wilt stallen. Want banken bepalen tegenwoordig dus waar jij heen mag reizen, waar jij in investeert. Dus dat zijn wel zaken in ieder geval even om goed te rekenen. Dat is ook een van de redenen dat ik wel enthousiaster ben over crypto, omdat ik nu helemaal gewoon veel reis dan wellicht andere mensen. Dus voor mij is het in ieder geval wel heel belangrijk om dus vooral ook te focussen op crypto. Dus Tom, ik vond het in ieder geval weer een leuk gesprek. Ja. Ik wil in ieder geval ontzettend bedanken voor, wat mij betreft, in ieder geval een leuk gesprek. Ditmaal uit, nog eventjes uit het zuiden van Italië. We gaan morgen vertrekken we weer richting Puglia. Dan gaan we nog iets zuidelijker. Het is mij hier nog net iets te koud in de buurt van Pompeii. Maar we gaan in ieder geval nog even een paar weken genieten van al het moois wat Italië te bieden heeft. En dan wat mij betreft weer zo snel mogelijk terug naar Vietnam. Dus ik wens jou in ieder geval een hele fijne dag. En iedereen in ieder geval die hierbij aanwezig was, ook ontzettend bedankt voor de vragen, voor de interactie. En als je vragen hebt bij deze podcast, laat ze altijd gewoon even weten via de comments. En dan kunnen we er live op reageren. Wij zijn de volgende week donderdag weer om 12 uur, Tom. Wat mij betreft. Veel plezier jij in Italië en tot volgende week. Tot volgende week weer. Houdoe. Houdoe.